Het gebruik van de zombiedrug Flakka neemt een vlucht in Zeeland. De politie merkt bijna dagelijks de gevolgen daarvan. Dat een gebruiker midden op een kruising staat en moesten we echt met 4 collega's de persoon in bedwang houden. Dus dat is elk ledemaat 1, om haar zo veilig mogelijk de ambulance in te krijgen. En verder in het nieuws vandaag. Start de vakantie straks vanaf Woensdrecht? En Vlissingen Maritiem doet wethouder de das om. Goedenavond. De politie heeft de handen vol aan incidenten met Flakka-gebruikers. Flakka is een goedkope designerdrugs die ervoor zorgt dat mensen onvoorspelbaar en grillig reageren. In de afgelopen 7 maanden moest de politie in Zeeland 115 keer in actie komen vanwege een Flakka-gerelateerd incident. Dat betekent dat er om de dag wel iets gebeurt. Als politie zien wij meer incidenten. Dat merken wij gevoelsmatig. Dat krijgen de collega's mee op straat. Als we de cijfers erbij halen, zien wij ook een toename van incidenten en registraties waarbij Flakka wordt genoemd. Zoals vernieling, wederspannigheid, diefstal wordt erbij genoemd. We hebben zelfs een keer brandstichting gehad, dus het is heel divers. Regelmatig leidt het gedrag van Flakka-gebruikers tot gevaarlijke situaties, omdat ze helemaal van de wereld zijn. Dat een gebruiker midden op een kruising staat, dat is natuurlijk ontzettend gevaarlijk. En om dat tegen te gaan, moesten we echt met 4 collega's de persoon in bedwang houden. Dus dat is elk ledemaat 1. En om haar zo veilig mogelijk de ambulance in te krijgen. Soms belandt zo iemand vanuit het ziekenhuis vervolgens in Emerges om af te kicken. En ook daar zien ze een toename van het aantal Flakka-verslaafden. In 2021 kwam het eigenlijk voor het eerst wat naar voren en zagen we het wel steeds vaker toekomen. Maar nu is het wel een wekelijks item. En ook het soort Flakka-gebruikers verandert. Ja, we zagen toen het meer opkwam, vooral 2-3 jaar geleden, vooral de chronische gebruikers van middelbare leeftijd meestal. Met vaak ook al een psychiatrische kwetsbaarheid. Maar we zien wel de laatste jaar steeds vaker ook dat meer jonge gebruikers of startende gebruikers eigenlijk ook wel experimenteren. En dan niet alleen met Flakka, maar ook met de andere nieuwe psychoactieve stoffen eigenlijk. Flakka geeft een kort euforisch gevoel, maar heeft ook veel bijwerkingen. Lichamelijk zien we dat mensen sterk afvallen die Flakka gebruiken, vaak longproblemen krijgen. Je temperatuur gaat omhoog, je bloeddruk stijgt, je spierspanning staat eigenlijk continu aan. Wat maakt dat het dus ook slecht voor je lichaam is. En dat zijn dan alleen nog maar de lichamelijke bijwerkingen. Nou, wat we zien is vooral bij het gebruik van Flakka is soms hele grillige, ook psychiatrische beelden. Dus angsten, paniek, psychotische klachten. En dat is wel echt anders met betrekking tot andere middelen die we zien. Ja. Flakka wordt ook wel de zombiedrug genoemd. Veel mensen zien daarbij de beelden voor zich uit Amerika, maar zo erg is het hier niet. Dat zijn de excessen van de zwaarste variant van Flakka. En die zijn we in Nederland eigenlijk nog nauwelijks tegengekomen. En ik praat erover verder met verslaggever Mercy Kaarmans. Ja, Mercy, ik kan me voorstellen dat mensen zijn die nu denken, ja, ik heb nog nooit zo'n Flakka-incident gezien. Laat staan een gebruiker. Speelt dit nou in heel Zeeland of alleen in bepaalde delen? Nou, met name in Vlissingen. Maar goed, ik moet zeggen, ik woon zelf in Vlissingen. En ik kan ook niet zeggen dat ik allemaal van die Flakka-gebruikers zie. Althans, niet dat ik weet. Maar het is ook zo dat ze zich niet zo heel veel per se op straat begeven. Maar ja, bij elkaar in gebruikerspanden, in drugspanden zitten. Ja, dus buiten het zicht om van iedereen. In Zeeland dus vooral Vlissingen. Hoe presteert Zeeland in de opzichten van de rest van Nederland? Nou, het is wel heel bijzonder. Meestal hobbelen wij als Zeeland een beetje achter de Randstad aan. Maar in dit geval is dat dus niet zo. Dit is echt een probleem in Zeeland en West-Brabant. En hoe dat precies komt, ja, dat blijft nog onduidelijk. Maar ja, wij kunnen dus niet leunen op ervaringen van anderen. Maar wij moeten hier een beetje het wiel uitvinden hoe we dit aanpakken. En ook het Trimbos Instituut bevestigt, ja, dat is echt een probleem van Zuidwest-Nederland. Mercy, dankjewel. Vliegbasis Woensdrecht is in beeld om passagiersvluchten over te nemen van Eindhoven Airport, wanneer dat vliegveld in 2027 langere tijd dicht moet voor onderhoud. Reiskoepel ANVR en luchtvaartdeskundigen van de TU Delft pleiten ervoor om Woensdrecht dan in te zetten als alternatief. En we gaan naar Woensdrecht. Daar staat voor ons verslaggever Mark Rijk. Ja, Mark, waarom is het oog gevallen op Woensdrecht? Dat heeft vooral te maken met de lange landingsbaan hier in Woensdrecht. Die is bijna 2,5 kilometer lang en dat is voldoende voor passagiersvliegtuigen om op te stijgen en te landen. Even een vergelijking met het vliegveld in Rotterdam, die is korter en ook daar al landen voldoende passagiersvliegtuigen.
als het plan uiteindelijk doorgaat, dan heeft dat wel gevolgen voor onze provincie. Want een van de aanvliegroutes gaat over Zeeland. En daardoor zijn er wisselende reacties in Rilland. Het plan lijkt me minder geschikt. Want ik denk dat er meer vliegbewegingen zijn. Dus ik denk dat er meer overlast komt voor ons. Voor onze omgeving is het natuurlijk wel prettig en praktisch, lekker dichtbij. Nou, ik kan daar wel mee leven. Een half jaar is niet te lang. En we zijn hier wel wat gewend vroeger al, met straljagers. Er komen nu ook al regelmatig toch al wat vliegverkeer van Defensie en helikopters. Ik zou zeggen van niet doen. Ja, voor- en tegenstanders dus, Mark. Ja, je zei net ook al, Woensdrecht heeft een geschikte landingsbaan. Maar er is toch wel meer nodig dan dat? Ja, zeker. Denk dan natuurlijk bijvoorbeeld aan in- en uitcheckbalies, maar ook voldoende parkeergelegenheid. Ja, als uiteindelijk dat hier gaat komen, ja, dan zal dat nog gerealiseerd allemaal moeten worden. Dus voor het eindelijk is, voor hier zo passagiersvliegtuigen op Woensdrecht stijgen en landen. Ja, al met al, hoe serieus moeten we deze plannen dan eigenlijk gaan nemen? Ja, het is in ieder geval nu een advies van deskundigen en ook van de reiskoepel. Ja, er komt natuurlijk nog veel meer bij kijken. Denk dan bijvoorbeeld aan vergunningen, maar ook de politiek moet natuurlijk toestemming geven. En hoe zij erover denken is nog niet duidelijk. Mark Rijk, dankjewel. De 47-jarige vrouw uit Terneuzen die in hoger beroep is veroordeeld in de Zeeuws-Vlaamse zedenzaak gaat in cassatie. De vrouw werd vorige maand veroordeeld tot ruim 14 jaar cel omdat ze jarenlang actief meewerkte aan het seksueel misbruik van haar 2 dochters door haar partner. De Hoge Raad kijkt niet meer inhoudelijk naar feiten en bewijs, maar of het recht juist is toegepast. Het is een Duitse uitvinding die in Zeeland wordt geproduceerd. En dan heb ik het over een speciale loopfiets die mensen met bijvoorbeeld spasmen helpen om weer mobiel te zijn. De eerste loopfietsen rollen nu van de band bij sociale werkplaats Orionis in Vlissingen. Dat is een fantastisch moment om mee te maken. Ja, er is heel veel energie in gaan zitten. Maar we zijn er zeer trots op. Zo zien ze eruit als ze klaar zijn. De houten loopfietsen. Speciaal ontwikkeld om mensen met een bewegingsstoornis te ondersteunen. Zodat ze misschien zelfs leren lopen. Op dit moment is er alleen nog een variant voor kinderen. Met de kleine mini-nagel, zoals het heet. Nou, nagel is waggelen in het Duits. Dus proberen we patiënten met spasmen eigenlijk weer aan het lopen te krijgen. Schaefer zelf is bedrijfskundige. Hij leerde een Duitse uitvinder en orthopedisch chirurg kennen tijdens een zeilwedstrijd. De Duitse arts Simon Keppel maakte toen nog voor elke patiënt apart een hulpmiddel. Schaefer kwam op het idee een standaardversie met hem te ontwikkelen. Zo kunnen er meerdere tegelijk worden gemaakt. Ze hebben er bewust voor gekozen hun bedrijf in Zeeland te vestigen. We zijn naar Vlissingen gekomen omdat we hier de mogelijkheid hebben om samen te werken met Orionis als sociale werkplaats. De HZ Hogeschool die de wetenschappelijke kant verzorgt. Zowel de afdeling gezondheidszorg als de afdeling productengineering. En Docwise aan de andere kant als hotel voor startende ondernemers. De onderdelen van de nagel komen van Zeeuwse leveranciers. En hij wordt in elkaar gezet bij sociale werkplaats Orionis. Zo wordt het een product dat door mensen met een beperking voor mensen met een beperking is gemaakt. De vinding in de nagel is dat we de patiënt niet laten zitten of laten liggen of aan trekken. Nee, we zetten hem op een nagel, op een zadel en we kantelen ze in plaats van achterover naar voren toe, zodat eigenlijk hun benen kunnen trainen zonder dat ze daar gewicht op voelen. En dan kan het dit resultaat geven na vrij korte tijd. De loopfiets kan er zelfs voor zorgen dat kinderen leren lopen. Ja, dat ontroert. Dat is heel mooi om te zien. Zeker die patiënten met spasmen, die zijn echt weer aan het lopen. Als je dat ziet gebeuren, dan geloof je je ogen eigenlijk niet. De eerste nagels zijn net geleverd aan fysiotherapeuten, ziekenhuizen en zorginstellingen. En er zijn nog organisaties die op de wachtlijst staan. Wethouder Sal Krakau van de gemeente Vlissingen heeft zijn functie per direct neergelegd. Aanleiding is een motie van wantrouwen die tegen hem is ingediend, maar die net geen meerderheid haalde in de gemeenteraad. De gemeenteraad sprak over de subsidie voor het evenement Vlissingen Maritiem. Dat evenement hing aan een zijden draadje door de trage besluitvorming van de gemeente over de subsidie.
Na wat ophef werd dat besluit versneld en wilde het collegebestuur €75.000 beschikbaar stellen. De raad ging daarmee niet akkoord en heeft besloten dat er €100.000 subsidie naar het evenement moet. We praten erover verder met verslaggever Simone Gideonsen. Ja, Simone, als ik het zo goed begrijp, die trage besluitvorming heeft hem nu uiteindelijk de das omgedaan. Ja, dat klopt. Hoewel de motie van wantrouwen met 1 stemverschil net niet werd aangenomen, was er wel echt veel kritiek op de wethouder. Hij zou met zijn handelswijze de boel onnodig vertraagd hebben volgens verschillende partijen. Zelf ontkent hij dat overigens. En er was niet alleen kritiek op hem vanwege dit dossier. Ook bij andere dossiers zou hij niet goed gehandeld hebben. En Vlissingen Maritiem was nu dan dus de spreekwoordelijke druppel. Ja, ik zei het net al, die motie van wantrouwen heeft het net niet gehaald. Dus hij had toch gewoon kunnen blijven zitten? Ja, dat zou je wel denken. Maar zijn eigen partij liet na de vergadering al weten dat zij willen dat hij hier wel lering uittrekt. Dat hij hier ook iets mee gaat doen. Maar de VVD ontkent wel dat zij druk op hem hebben gezet om op te stappen. We hebben wel uit de wandelgangen gehoord dat coalitiepartijen hebben gezegd dat de VVD dit probleem moet oplossen. En daarop heeft Krakau nu zelf besloten om op te stappen. En hij geeft als reden zijn zwakke gezondheid. Simone, dankjewel. De UCR in Middelburg wil de komende jaren verder groeien. De universiteit heeft nu 500 studenten, maar dat moeten er binnen 4 jaar 600 zijn. Om die ambitie te halen heeft de UCR meer ruimte nodig. Daarom is het huurcontract met de Sterrenwacht Middelburg opgezegd. De Sterrenwacht huurt op dit moment ruimte van de UCR. Gisteren werd bekend dat de Sterrenwacht in 2027 op zoek moet naar een nieuwe ruimte. Het begon veelbelovend droog vanmorgen en met lichte bewolking en een klein beetje zon. Maar inmiddels is de bewolking niet af, maar toegenomen. Dit alles bij maximaal 12 graden. Morgen start droog, maar nog steeds bewolkt. In de middag gaat het regenen en het wordt ongeveer net zo warm als vandaag. Donderdag wordt het kleddernat, kunnen we wel stellen, met op sommige plaatsen 20 mm regen. Tegen het weekend wordt het weer wel weer wat beter. En vandaag is een bijzondere dag voor Willem van Hanegem. De in Breskens geboren voetballer blaast vandaag 80 kaarsjes uit. Maar of hij daar ook aan toegekomen is, lees je op onze site, waar een interview met hem staat dat collega Remco van Schelle vanmorgen met hem had in het radioprogramma Zeeland wordt wakker. Dat is dus online terug te vinden op onze site en in de app. En als je daar dan toch bent, houden we daar ook meteen op de hoogte van het laatste Zeeuwse nieuws. Tot zover deze Zeeland nu voor vandaag. Nog een hele fijne avond.